Van Jude. Mining Namarilva. En dit is Spangtori Academy. Voor meer en beter Surinaams. Hoe omschrijf je je dagelijkse routine in het Surinaams? Ik zie vele filmpjes voorbij komen van vrouwen die dit doen. En het is hartstikke leuk om dat te zien. Hier zijn enkele tips. Tip nummer 1. Wanneer het gaat om het aanbrengen van lotion, crème, deodorant, make-up, gebruik je voornamelijk het werkwoord poti. Poti betekent zetten, aanbrengen of leggen. En dat kan je dan gebruiken wanneer het gaat om de omschrijving voor wat je doet. Tip 2. Als het gaat om make-up en parfum, zijn er niet zozeer specifieke woorden, met uitzondering van parfum. Als je concealer gebruikt, dan zeg je gewoon concealer. Gebruik je blush, dan zeg je blush. Als het gaat om het woord parfum, dan kan je dus ook gewoon zeggen parfum, parfume of sweetie smerie. Dat is een hele mooie en juiste omschrijving van parfum. Sweetie smerie. Deodorant is deodorant. En binnen de Surinaamse bevolking wordt vaak het woord oxelstiek gebruikt. Dus dat zou misschien ook nog van toepassing kunnen zijn. Tip nummer 3. Bij het omschrijven van je dagelijkse routine is het natuurlijk belangrijk dat je een brede woordenschat hebt. Dus probeer te variëren in de werkwoorden die de activiteit omschrijven. Je oppo, waka, long, rei, stong, knapu of snapu, nyang en zo gaat het door. En als je daar toch extra hulp bij nodig hebt, kan je naar de Spangtori website gaan. Op dit moment is er een les verkrijgbaar waarbij je je dagelijkse routine het beste kan omschrijven. Je krijgt een woordenlijst. Dit zijn video's die je helpen bij de uitspraak en uitleg ervan, grammatica en natuurlijk andere oefeningen die hierin bij zullen staan. Wil je meer en beter Surinaams leren? Ga dan naar de website van Spangtori Academy. Meld je aan voor onze lessen. Tanggung!